de Glijnbeek-rhapsodie. Geschreven door Ruud Merks en mogelijk gemaakt door het waterschap Roer en Overmaas. De componist vertelt het verhaal van de Glijnbeek. Borrelend vanaf de bron, langzaam werdende stroom, trekken door een landschap dat vergelijkbaar is met het Moldau-landschap. En dan komen ze voorzichtig aan die grote stad aan de stroom, Sittard-Geleen. Wat een beetje te vergelijken is met, zal ik zeggen, Wenen bij de Donau. Of eigenlijk is misschien het veel eer van Wenen. Daarna kregen we het meanderend karakter van de beek. En uiteindelijk gaan we over naar het Limburgs volkslied in de vorm van een Weense wals. Want de Glijnbeek is een beek die in Limburg springt, door Limburg stroomt en door goed mond. Dames en heren, de première van vanavond. De Glijnbeek-rhapsodie, de Philharmonie, onder leiding van Ingeborg Stenen.